Kuiper. Vink. Die kan voetballen. En die kan schieten. Oh! Wat een kans voor Emilio Vink. En wat een pech voor TSC. De paal is het die geluk brengt. Morro. Is dit buitenspel? Olijfveld? Nee, de vlag blijft omlaag. En dus wordt dit de 1-0. Dit is de 1-0. Consternatie op de bank bij TEC. Protesten al hier. Frits van der Berg gaat er naartoe. Dat is de coach. Ja, die is woedend. Van Huissen. Morro. Ja, dit lijkt wel op buitenspel. Maar zeker weten doen we het met de cameraopstelling niet. Alleen de man die erover gaat, beslist dit. En die zei nee. Sjakjesson van Leijenhorst. En dan gaat hij weer. Olijfveld. Zeller heeft de snelheid niet. Olijfveld. Olijfveld. Nu draaien en schieten. Van der Laar. Olijfveld. En strafschop. Nee. En dan het schot. En dan toch de penalty. Toch de penalty omdat Akla later nog een tik krijgt. Dit is geen overtreding, zegt de scheidsrechter. Maar hier dan wel. Van der Laar. En het is Swan die er met de hand aan zit. Maar de treffer telt gewoon. En het is 0-2 voor IJsselmeervogels. Van Hussen verslikt zich daar. Vink. Holder, dit moet hem worden. Holder, dit is hem. De aansluitingstreffer, de 2-1. TSC doet wat terug. Cadeautje van IJsselmeervogels aan TSC. En Robbie Holder maakt het af. Zeller. En dan miscommunicatie. 3 van IJsselmeervogels tegen 2 van TSC. 3-1 wordt dit. Van der Laar, dit is 3-1. Wat een fout daar achterin. Geen buitenspel. Akla is niet zelfzuchtig. En de 3-1 van Mike van der Laar. Zijn tweede doelpunt in deze wedstrijd. Onieijke. Obi Onieijke. Vink. Grot, grot, grot. Tegen zijn oude club. Oh, de lat. Vink dan. Voor de aansluiting. Korts. En weer de redding van Schaap daar. Het zit TSC toch ook niet mee. Had kunnen scoren tegen zijn oude club. Maar het is de lat. Grot. Sjurwi Grot. Volgend seizoen bij GVVV trouwens. En? Dan gaat hij gewoon binnen omdat het Van Leijenhorst is. Die de voorzet van Vierek aanpakt. Nou, minuut nummer 23. 2-3 de nieuwe tussenstand. Sjurwi Grot. Goed doorgaan van Tremaine Balrak. En dan de goal. Ja, dan valt hij binnen. Sherwin Grot notabene tegen zijn oude club. En dan is het feest compleet hier op Sportpark De Lok. Want dan komt de thuisploeg langzij. Het doorgaan van die allerlange mensen. Het schot wordt geblokt door Van Leijenhorst. Valt voor de voeten van Grot. En scoort hij een hele belangrijke voor TSC. Het laatste fluitsignaal. En dus houden we het hier bij 3-3 in deze hele spectaculaire wedstrijd.